Schoon, dit hoef je net te filmen. Dit is wereld. Dit is echt wereld. Die mensen gewoon. Hey Martijn! Ik dokte nu de laptop in en ik zoek het bureaublad en ik zie toen ja, het schatelen. Ik heb een vroeg. Hey Martijn! Hey, Waar stik je binnen? ja, ik dacht achter hem. Dit is dit even niet. Doe nog maar een keer van 8. Moet ik, ja. Dit was ook... Nee, ik zeg niks. Ja, ik wil niks, ik vind het wel leuker eigenlijk. Super man! Ik ben onderuit. En dan dit kant nog een vraag. Ja. Mooi hoor, eentje is ook zo. Hallo! Hallo! Wilt gij alles van een... Wat daar zit in brood? De kant aan uit. Maak gewoon deze kant. Boeien. Ze lijken. Zitten. Wieso? Dat is de toeval. Niks net aan nu, ik heb staan of zo. Kom man, ik moet nog iets heel belangrijks vertellen. Ik zie het ook al